Vogels fascineren ons al eeuwen, want wie droomt er niet van om te vliegen? Met de tentoonstelling Birds, curated by the Goldfinch en Simon Schama, liet het Mauritshuis zien hoe vogels de mens al eeuwenlang fascineren. Ze duiken op in kunst, poëzie, religie en muziek. Birds is genomineerd voor de Museumtijdschrift Tentoonstellingsprijs. Wat maakte deze tentoonstelling nou zo bijzonder? Birds toonde hoogtepunten uit vele culturen en tijden. Je zag werken van de Egyptische oudheid tot nu, van schilderijen en sculpturen tot mode. Zo was bijvoorbeeld dit werk van Constantin Brancusi te zien. Geen echte vogel, maar het ultieme gevoel van vliegen, beweging, vrijheid en de droom om los te komen van de aarde. De ster van de tentoonstelling was het wereldberoemde puttertje van Karel Fabritius. Birds liet zien hoe mensen vogels naar hun hand zetten. Uit liefde voor zijn gezelschap werd dit kleine zangvogeltje gevangen gezet. Met kunstwerken van onder meer Da Vinci, Picasso, Rembrandt en Iris van Herpen onderzocht Birds de bijzondere relatie tussen mens en vogel. Het Mauritshuis werd voor even een echt vogelhuis. Vind jij dat deze tentoonstelling de prijs verdient? Breng dan nu je stem uit.